8 maart, het is Internationale Vrouwendag. Barbara Teube, van welke organisatie ben jij? Ik ben van Soroptimist International Club Beneden Maas. En wat is jullie betrokkenheid bij Vrouwendag? Nou, Vrouwendag is een hele belangrijke dag voor de vrouw. Hè. Bijvoorbeeld het algemene kiesrecht is een hele belangrijke verworvenheid waar we nog steeds dankbaar gebruik van maken. Voor welke twee dingen wordt nou het hardst gestreden? Gelijke rechten. Ja. De man-vrouw verhouding is nog niet in balans. Dan kan ik heel flauw zijn en zeggen, ja, gaat dat ooit goed komen? Ja, zal toch wel. Zeg maar 50% van de wereldbevolking is vrouw. Dus ik denk dat mannen dat op een gegeven moment ook wel gaan inzien, toch? Wat kan je daaraan doen? Door elke keer weer mensen ermee te confronteren dat het nog niet in balans is en dat er ongelijkheid is. Laten we het eerst in Nederland bekijken. Hoe erg is het in Nederland, die ongelijkheid? Ik denk dat elke vrouw kan beamen dat het salaris minder is dan wat een man krijgt voor dezelfde functie. Wanneer we dat nu in het buitenland bekijken, Barbara, is het dan veel erger? Nou, hangt er vanaf naar welke landen je kijkt. Ik heb het idee dat Nederland staat geloof ik op nummer 28 van de wereldindex. Dat betekent dat er nog heel wat meer landen zijn die het beter doen. Geweld tegen vrouwen. Hoe schrijnend is die situatie nog? Nou, 1 op de 3 vrouwen heeft sowieso te maken gehad met seksueel geweld of geweld in een relatie. En 1 op de 2 vrouwen maakt dat nu nog steeds mee. Dus, wat kan je daar nou aan doen, Barbara? Wij kunnen daar zelf niet zo heel erg veel aan doen, behalve het steeds maar weer onder de aandacht brengen dat het niet oké is om geweld tegen vrouwen te gebruiken. En om vrouwen ook een stem te geven en aan te geven dat er genoeg manieren zijn om te zeggen van stop, dit wil ik niet en help me. Ik denk als eenmaal die eerste stap is gezet en vrouwen steunen elkaar, want dat is natuurlijk heel erg belangrijk, hè, dat je elkaar steunt in die strijd, dan zijn we gewoon met veel. En hoeveel meer stemmen er zijn, hoe luider het geluid is. Anne de Haai, directeur van het Stedelijk Museum op de Hoogstraat. Vrouwendag, en u hebt gesproken over vrouwen in de kunst. Maar eerst eventjes wat anders. U heeft een mannen- en een vrouwenzaal. Dat vind ik wel heel opmerkelijk. Ja, dat gaat terug in de geschiedenis van dit mooie gebouw. Vroeger woonden hier ouderen van dagen en de mannen en vrouwen waren gescheiden. In de ene vleugel de mannen, in de andere de vrouwen. Hoe komt het nou dat er zo weinig vrouwen aan de macht zijn in de musea? Ja, nou, goede vraag. En ik vertelde al dat daar natuurlijk heel veel antwoorden op zijn te geven. Het is niet één eenduidige oorzaak. Maar er is wel veel aan het veranderen. En Schiedam heeft dus onder andere een vrouwelijke directeur. Maar ook andere musea, daar is het nu in opkomst. Dus het gaat snel veranderen. Wat kan je als directeur bepalen aan beleid wat betreft de vrouwenkunst? Nou, je kunt heel duidelijk kiezen. Bijvoorbeeld, wij kopen kunst aan en dan kun je kiezen van een man of van een vrouw. En in het Stedelijk Museum Schiedam kiezen we ervoor om veel werk van vrouwelijke kunstenaars aan te kopen. En dan laten we het ook vervolgens zien. Zoals nu de tentoonstelling van Femi Otte of van Nargis Mohammadi. Dus gewoon de daad bij het woord voegen. Dat is eigenlijk helemaal niet zo ingewikkeld. Vrouwen die nu kunstenaar zijn of eigenlijk kunstenares, hebben zij het lastiger dan mannen? Ja, ik durf te stellen van wel. Hun kunst wordt toch vaak weggezet als typisch vrouwelijk. En dan helaas is dat niet heel positief bedoeld. Je had daar een serie aardige woordjes voor. Ja, er werd snel over gezegd lief, aards, sensitief, zacht. Dat soort woorden. En dan bij de mannen wordt gezegd, nou echt vernieuwend, stoer, abstract, sprekend. Dus dat zijn echt wel hele andere krachtstermen dan bij vrouwen wordt gesproken. Nou wordt er gesproken over Internationale Vrouwendag, over ongelijkheid tussen mannen en vrouwen. Ook vaak qua baan of qua betaling. Maar wat net zo erg is, is natuurlijk de wreedheid en het geweld tegen vrouwen. Is dat nou een eindeloos verhaal wat ieder jaar weer herhaald wordt? Of komt er toch langzaam groei in dat verhaal? Er is inderdaad heel veel geweld tegen vrouwen. Dat is niet per se iets waarin ik gespecialiseerd ben, maar het is een eindeloos verhaal en dat is erg genoeg. Het is nog steeds heel erg gaande. Ook vrouwen in de kunst brengen dat in hun werk aan de orde. Zo hebben we een prachtig werk van Susanna Inglada. Dat gaat over geweld tegen vrouwen. Dus laten we daar vooral aandacht voor hebben, want dat is natuurlijk, dat moet uit de wereld.